Mijn naam is Venendo Pieters en ik is een matriculant aan Kleinvlees Secundair. Ik is van Westbank Rivier. De reden waarom matriek voor mij belangrijk is omdat ik wil een succes maken daarvan. Ik wil graag na mijn matriekjaar wil ik graag gaan studeren om een succes te maken van mijn leven. Van een vandagse leven kan mensen niet meer werk krijgen als je niet matriek gehad hebt. Nie. En ik wil graag een rolmodel wees van mijn gemeenschap en van mijn broertjes en neefjes. Ik wil graag willen wijzen dat in vandagse leven is daar nog iets beter om te doen in die leven als die gangsterisme en goed die drugs in die leven gebeur. Ik wil niet op boeken staan en voor mensen geld vragen nie. Want ik wil graag weer studeren, mijn ouders wijs. Ik wil van hulle wat hulle van mij gegee het. En ik wil graag in die gemeenschap gelijk een rolmodel wees voor die gemeenschap. Ik wil van hulle wijs dat mens, daar is nog baie dingen in die leven wat kan gedoen worden, wat vorentoe kan gaan in die leven, dat hulle niet moet hoop opgee nie.